En Wies hier durch. Na dan duurt zweimal Runde, wenn er Wies ist. Ja, wer? Du natürlich. Du hast den Hochpreis gewonnen. Eén weekend samen met mij in der Po. Ja, ik ken het niet, dat termijn 2000 hoor. De klonen kennen allemaal en Dutch moet je natuurlijk ook de kloon spelen. Maar mevrouw, ik kijk je toch recht in de ogen. Wie Dutch kunt dich vuurkind, dan zet de vrienden aan dich. Wie vindt ze niet kleed? Du vindt Luxtra. En du durfst niet te zeggen dat het een bloemel is. Dus wat zegt du? Dames, let op, wat zeggen vrouwen je raffineert dan, wenn ze het niet schön vinden? Wo hast du het krijgen? Dus wenn ze aan u zeggen, wo hast du het krijgen, dan willen we bescheid. Is dat niet geweldig, wie de jeugd vieren aan? Wie de jeugd heeft, wie voor de toekomst. Maar jullie kallen zeker Hollands, hè? Want tegenwoordig kallen papa en mama met de kinderen Hollands. Maar het is niet waar, zit hier. Het is niet waar. Kannst du Hollands? Ja. Jij praat wel Nederlands? Ja. En doe? Niet. Niet, huurt ze. En doe? Ik wel. Ik wel, er is er niks mis met, dat is chic. Ik ook. En jij ook. Kannst du Hollands of praat je Nederlands? Nederlands, dat doe ik. Nederlands. Nederlands en Hey, Nederlands en plat. En doe je? Allebei, Nederlands en plat. Allebei. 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 Hoe oud ben je? 2 jaar. Oh, dat is voor mij een jaar of 40 geleden. Jouw laagste, echt op het verkeerde moment. Ik vond dich zo leuk, hoor. Gewoon zo. En du kannst du Hollands? Durfst je dan? Du kannst Hollands, hoor, joh. Ja, dat siehst du. Dat siehst du. Ja, nee, bij ons thuis hebben we gewoon plat geleerd, hè. Want mijn mam zei, ja, Hollands kan er iedereen praten, hoor. En dan kun ze dan af en zo in een situatie, dan moet ze je weer nog kloon spelen. En dan spel ik over u, de kloon.